Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joert bij optredens van Heitse, Solo, de band Bad Luck Baby, het duo Dronkers en Alinda en jazz van Akoestiek. Ik hoor de boot voorbij gaan. Ik zie het licht niet meer. Voel de dagen in de rij staan. Voor de zoveelste keer. Ik kan je niet meer vertellen of ik morgen nog bij je sta. Ik kan je niets meer zeggen voor ik ga. Naar waar? De zee. Het land aanraakt. Laat me dwalen langs de kustlijn, waar ik jou voor het eerst zag. Nu lijken we alleen te zijn en niemand die meer wacht. De tas raakt steeds wat voller, mijn schouders voelen zwaarder aan. Ik raak hem naar de zolder, blijf nog even daar. Waar? De zee. Het land aanraakt. Pluk de zon maar uit de hemel, leg hem mooi voor het raam. Haal de maan op je schouder en rol hem er maar naast. En rol hem er maar naast. Dat ik niks weet behalve zijn, blijf ik door en door herhalen. Daar is geen twijfel bij, in de angst om te verdwalen. Dat ik niks weet en dat ik ben, ik wil zijn tot aan het eind. Herhaal naar mij. Pluk de zon maar uit de hemel, leg hem mooi voor het raam. Haal de maan op je schouder en rol hem er maar naast. En rol hem er maar naast. Ik dacht, joh, maar een mooi lied en rustig beginnen. Mij Heitse, wat een talent. Eigenlijk van origine een Friestalig jongen. Engelstalig altijd mijn naam op de planken, om het zo maar zo te drukken. Met zijn wurg zongt hij in het Nederlands. De praten straks over. Hij had een prachtige EP maken. En hij zie nog meer noemers live spelen in Noorwegen. Gaan wij terug naar jazz van Akoestiek.
meest omstritten, laat ik je in. Maar als mij weten waarom ik zo gelukkig ben. Ik ben verheerlijk, wil dat je mijn liefde, ja. Ik ben er wist van, dat ik van die hoor. Zodat het meest van mij niet in die oren komt. Ik ben verheerlijk, wil dat je mijn liefde, ja. Net muziekje, bergeliedje. Koekje in oren te bekoren. Die duurtjes, meidje, het wachtje zwier. Doe je mij. Ik ben er wist van, dat ik van die hoor. Zodat het meest van mij niet in die oren komt. Ik ben verheerlijk, wil dat je om mijn liefde, ja. Net muziekje, bergeliedje, koekje in oren te bekoren. Die duurtjes, meidje, het wachtje zwier. Doe je mij. Ik ben er wist van, dat ik van die hoort. Ik zal daar niet mist van mij niet in die oren komt. Ik ben verheerlijk, wil dat je om mijn liefde, ja. Liefde, ja. Ik wil dat je om mijn liefde, ja. Jazz van Akoestiek. Prachtig. Het trio hier in de studio. Nou, wat hebben we gehoord? Jazz, popmuziek. We gaan nu naar wat pittiger bandje. Gitaar en dan behoorlijk wat energie erin pompen. Dan kom je uit bij Bad Luck Baby. Het gaat eigenlijk als een speer eigenlijk met deze band. Ze staan op verschillende festivals al. EP is correct uit. Ik denk, ja, nou wordt het wel eens tijd om ze eens even uit te noemen. Kat, welkom. Dankjewel. Stel even de band voor als je wilt. Ja, dit is Daniel op gitaar. En dat is Milan op bas en op moek. En dan hebben we Eddie op gitaar en op Juno. En we hebben hier Ian op drums. Yay! En we bedenken er een publiek bij. Ja, woe. EP uit. Ja, op de 29e van maart is hij uitgekomen. Ja. Zware bevalling, maar mooi kind. Heel mooi kind, hele zware bevalling, maar is het waard. Wat is het verhaal van de plaat? Het verhaal van de plaat. Lang over gedaan of juist niet? Studio of veel volgeschreven? Heel lang over gedaan. Ja, hè? Ik kijk even naar Ian hier. We zijn 5 jaar geleden, was een beetje de basis hiervan gelegd. Met welk idee begonnen? Gewoon, we beginnen een bandje en we zien wel? Nou, wel wat serieuzer dan dat, denk ik. Voordat ik Ian ontmoette, had ik niet echt gedacht dat ik muziek ging maken. En toen zei Ian, anders ga je dat doen. En toen zei ik, ja, goed idee. Maar dan gaan we het wel heel serieus doen. En toen hebben we het gelijk ook echt altijd heel serieus genomen. Alles, zeg maar, de band ging altijd voor alles. Wauw. Ja. Maar 5 jaar geleden wist je eigenlijk nog niet dat muziek je ding was? Nee, nou, ik zong zeg maar wel eens, maar ik dacht dat dat gewoon iets was wat iedereen zeg maar zo deed. Zo leek het. Ja. En nu ben je erachter gekomen dat het toch een stukje moeilijker is? Ja, nou, alles zoals het nu is, met dat we er zoveel mee bezig zijn, dat had ik niet verwacht, maar had ik wel gehoopt. Hoe heb je het aangepakt met de EP? Gewoon de studio ingegaan of heel veel voorproductie en voorschrijven? Ja, we hebben wel heel veel playpro's gedaan, dus gewoon thuis opgenomen om te kijken hoe het zou klinken. Maar nummers stonden al best wel een tijdje. En we hebben opgenomen met Harmen Ridderbos. En met hem hebben we ook een playpro moment gedaan. En gekeken naar wat zou de coole sounds zijn. Maar daar moet je Daniel voor hebben. Is Daniel vooral voor de sound of niet? Nou ja, ik voeg wat saus toe, zullen maar zeggen, aan de basis van de jongens. En... Nou ja, laten we in het begin van zeker dit soort bands met veel gitaarmuziek. Je zoekt heel lang naar een eigen sound natuurlijk, hè? Een eigen stijl. Ja, en moet ik zeggen, dat ging eigenlijk vrij natuurlijk bij deze boys. En gewoon, het klikte meteen. We zaten elkaar niet in de weg. Het kwam meteen een soort van een sound uit. En dat is wel uniek, vind ik. Ja. Dat heb ik niet zo heel vaak meegemaakt. Nee, dat kan ik me voorstellen inderdaad. Maar ja, goed, dan moet je doorbouwen. Dan moet het nog de studio in. Dan moet je er nog een plaat op helemaal baseren. Dat is best een klus, hè? Dat is best een klus. En ik was er toen ook net bij. Het is mijn eerste eigenlijk serieuze ding wat ik deed met de boys. Ja. En nou, dat is te gek. Gewoon de spontaniteit, zeg maar. En de energie. Dat heeft echt wel gemaakt dat die plaat is wat het is. Ja. En wat het grappige is...
Er beginnen allemaal dingen los te komen. Jullie worden gevraagd voor optredens. En het gaat een beetje vanzelf, hè? Ja, we doen eigenlijk heel weinig moeite om naar buiten te treden. Dat is een goed teken, hoor. Kan ik je vertellen. Ja, nou ik dacht van, ik weet wel hoe ik mensen moet benaderen en zo. Maar ik dacht van, laat ik eens gewoon kijken wat er gebeurt als je gewoon iets de wereld inbrengt. Wat gewoon goed is, want ik vind het echt een hele goede plaat. Ja, ik geloof in die plaat, ik geloof in de muziek, ik geloof in ons. Dus ik dacht, ik rol het er gewoon uit en dan ga ik kijken wat er terugkomt. En dat gaat gewoon best wel heel erg goed. Dat is leuk, hè? Ja, dat is heel erg leuk. Ja, je begint te borrelen. Goed, jullie staan op een aantal festivals. Waaronder het Mukpop Festival. Dat is hartstikke leuk trouwens hier in Friesland. Ik ga even naar je buurman toe. Want jullie hebben allemaal hele mooie blouses aan. Wie doet de kledinglijn? Of is dit spontaan? Nou, wij zijn gestyled nog wel. Kijk! Door Stardust, door Jet van Stardust in Groningen. Hele leuke winkel. Oké. En die heeft ons in deze prachtige outfit. Het is opvallend. Een beetje jaren 70 look, hè? Ja, het is bijna een beetje disco-achtig. Volgende plaat misschien. Misschien wel. Zijn jullie allemaal trouwens liefhebbers van echt pittige gitaarmuziek? Of is dat toevallig zo ontstaan? Ja, voor mij wel. Ik ben wel echt opgegroeid met zware muziek. En dat is wel een bepaalde connectie die wij hier allemaal hebben. Ja. En we proberen gewoon allemaal van onze, de invloeden die wij allemaal hebben toen we begonnen met spelen, proberen we allemaal een beetje hierin kwijt te raken. Ja. En dan komt zo'n mooie sound uit, dat wil je gewoon uitbrengen. Ja, word ik als oude lul zo heel enthousiast van. Jij ook liefhebber van gitaarmuziek? Nee, zeker wel. Zeker wel. Nou ja, maar soms kom je mensen tegen en dan dat wordt iets nieuws. Maar... Ja, nee, bij mij ook eigenlijk al van jongs af aan. Dat begon vroeger met de klassiekers, AC/DC, Kiss en zo. Zo ben ik een beetje al ingerold. Ja. En zo eigenlijk een beetje. En dan sta je 2024 zomaar in de studio. Ik vind het fantastisch dat je er binnen. De plaat, de EP zit in person wel op Spotify, op alle andere streamers. Komen er nog clips en dat soort dingen op YouTube te staan? Ja. Ja. Is er al of komt nog? Komt nog. Komt nog, ja. Genoeg drukte, hè? Ja. Want als je veel zelf doet, dat kost je klauw meteen natuurlijk. Zeker, het is echt wel een baan. Ja. It's a job. Hou vol, want jullie zijn een toffe band. Goed, dat kan je nog zelf jaren. Ze zijn live in Noorderwien. Bad luck, baby! You always thought it was smooth sailing. You're right.
Far away from home base, set sail for sea. Midnight rainbows in our eyes. Home base out of sight, prepare the boarding lights. But as lightning strikes, we see the cannons on our side. Two rivers, one lifetime, and lately I've been torn apart. The seasons don't play so well with a whole lot heart. The sea will take us all, no matter what. The seasons don't play so well with a whole lot heart. Home base minimize the cabin smoke and roar. We see the loot and nothing else. We don't need any more. So far away from home base, all days by thunder. Spotty breaches in the hole. The ship is going under. Two rivers, one lifetime, and lately I've been torn apart. Seasons don't play so well with a whole lot heart. The sea will take us all, no matter what. The seasons don't play so well with a whole lot heart. Home base, my love. If you read this letter, please forgive the things I've done. I should have known better. We stole and looted, fought and killed, thought we were clever. Though we got caught up in it all, you were my home forever. Home is where the heart is. Lately I've been torn in two. Sympathies don't look so good if I'm losing you. Er is nog altijd Noorderwind, Joert te gast. En we gaan wel even ontwerksjongen. En als doet hij nog een nummer, Heitse. Heitse ken ik altijd, soms bij de band op een paard. Maar Joert in ieder geval solo. Leuk, dus best Heitse. Daar maar voor even over te spreken. Maar hoe sjost u die zelf trouwens? Bist u een onderdeel van echt een band? Of is een band zo nou en dan en bist voor meer singer-songwriter? Hoe sjost die zelf? Ja, op dit moment is de band even nog en dan. Iedereen die is op dit moment wat oorzaak van de ene zit ook nou in Spanje en Oorad en hij hoes wordt vertimmer in. Dus die is gewoon even heel praktisch. Maar ik ben wel verantwoordelijk voor de veskes en voor het opname en voor het scrowen. Dus ja, singer-songwriter ben je dan ik. Ja. Van alles een beetje. Van alles een beetje. Ja. En een prachtige plaat maken naar je EP uit. Wat voor verhaal zit erachter? Hast er lang als kreun of juist net? Net echt eigenlijk, want het is mijn eerste EP in het Nederlands. Daarvoor wie het in het Engels. En het scroom hier best wel snel. De EP is vorig najaar uitgekomen met hitte Weg Vandaar. Dus het is echt een stukje van achter die litten. Ze noemen dan eventjes de naai waarom Shen, maar wel bij vierde games. Wat bracht hij op de switch naar een andere taal? Ja, us haait zei het al een keer, maar eens een keer proberen in Nederlands. En ja, wat ouders dan zeggen ze, dat neemt dan nooit serieus. Maar ook dat net die hier, en hier ik nou net mijn gitaar stieren en ik net in Nederlands, dus dank daarvoor dat je hem sjuggen. Dus ik ga gewoon eens proberen. En meer van, ik wil altijd wel een beetje aan het skopmachine in de Nederlandse taal, in muziek, vind ik net leuk. Ja, wat Engels.
Lekker Engels, het klinkt toffer. Het zit dan iets verder bij die waai, dus dan is het iets veiliger. Dus nou, toch maar eens proberen. En toch dit bevalt wel goed. Ik ben vooral minder bezig in mijn holle van hey, hoe vertel ik dit in een orentaal weer de boek erbij. Dus het bevalt eigenlijk heel goed. Hoe hast u het oppakt met die EP? Ik bedoel, best wel met de band die nog heel druk is met andere dingen, maar best bij hun de studio indoken? Of hier is het hele plan eigenlijk al clear? Het zit al hier wel in een holle eigenlijk. Maar waar mij de toetsenist Danny, die is er altijd bij. Daar heb ik hem eigenlijk mee opname. Dus eigenlijk echt vanuit thuis. Dus net echt de studio in West, is thuis studio eens. En vanuit uit de laptop en mijn samples en dingen hebben we het eigenlijk maken op deze manier. Ja. En wat ik straks ga spelen is eigenlijk heel oorsmakken. Die komt ergens in maaien uit, maar daar ben ik wel echt voor in de studio West. Dus dat krijgt een beetje een oren sound. Leuk mee om te boartje dus. Enorm, ja, enorm. Ja, best proud met muziek doen. Ja. Jou straks les in, hè? Ik jou er les in, ja, klopt. Ja, het is eigenlijk altijd wel. Het zit altijd wel. Ik ben altijd wel on. Of wat voor jouw les? Verschilt. Ik kom op basiskwal, middelbare kwal. Ik jou nog les op een schakelklas in Drachten. Dus dat is heel oors, maar wel heel erg leuk. Wat doe je dan? Neemt dan een instrument met een show wat? Of zij zal je achter een drumstel? We hebben ukuleles, we hebben keyboards. En het is altijd soms een ongeorganiseerde chaos. Een hoop herrie in het begin, hè? Ja, wel heel gezellig, ja. Is dat leuk? Echt 24/7 met de muziek doen te werken? Soms wel vermoeiend. Vooral maar de eren, dat er een saus is. En dat is wel eens vermoeiend. Dus het is heel belangrijk om soms, dat ik straks kom even te zeggen, oké, nou, get de gitaar eventjes in de kast en is het even clear. Precies. Ja. Je weet nog net waar, moet ik eens live spelen. Nogmaals, Heidse. Zoek even op Spotify of een andere streamingsdienst. Weg vandaar is in ieder geval de titel van een prachtige EP. Mooie versjes. En ik ben blij dat die er is. Live in Noorderwien. Heidse. Stem verloren in de stad. Smoesjes voor het feit dat ik hem nooit echt heb gehad. Gewend om mee te gaan op frequentiegolven hoog en laag. Ik ga er echt wel komen. Kom ik mij tegen ongelegen, zonder enige hoor. Kom ik mij tegen te verlegen. Jij hebt mij door. Kom ik mij tegen ongelegen, zonder enige hoor. Waar sta ik dan voor? Ik schreeuw zo hard ik kan. Door de straten, deuren open. Doorgelopen kansen daar gelaten. Vroeg of laat moet ik er doorheen. Nou valt of staat het met de tijd. En zal ik worden meegenomen, meegesleurd door de frequentiegolven hoog en laag. Ik ga er echt wel komen, onderbroken. Kom ik mij tegen ongelegen, zonder enige hoor. Kom ik mij tegen te verlegen, jij hebt mij door. Kom ik mij tegen ongelegen, zonder enige hoor. Waar sta ik dan voor?
veel te snel. Kom ik me tegen, vroeg of laat. Frequentiegolven, hoog en laag. Kom ik me tegen, zie je wel. Frequentiegolven, veel te snel. Kom ik me tegen, vroeg of laat. Frequentiegolven, hoog en laag. Kom ik me tegen, zie je wel. Frequentiegolven, veel te snel. Kom ik me tegen, vroeg of laat. Frequentiegolven, hoog en laag. Kom ik me tegen, zie je wel. Kom ik me tegen, vroeg of laat. Frequentiegolven, hoog en laag. Kom ik me tegen, zie je wel. Frequentiegolven, veel te snel. Kom ik me tegen, vroeg of laat. Frequentiegolven, hoog en laag. Kom ik me tegen, zie je wel. Frequentiegolven, veel te snel. Heidse, Nijwerk dus op internet wel te vinden. Normaal gesproken speelt je met zijn band, maar gelukkig ik solo. En zeker in deze aflevering van Noorderwien. Dat je super krijgt al even dit trio zeggen. Ze heette Akoestiek. Dit is Marieke Roelofsen. Stel de rest van de band even voor eerst, Marieke. Nou, dit is Stefan Mooibroek. En Wiep van der Muiden, dames en heren. Yeah! Yay! Hoe lang speel je man met je trein? En hier. Jeetje. Maar hebben we helemaal iets toch? Dat ik denk, die vraag die komt. Ja, een beetje voorspelbaar, maar toch. Nou, we wisten het Maar antwoord. nog net heel lang dus. Nou, wij mij zien twaan dat zien hier. Maar mijn Wiep is het volle leuker. Dus Wiep dat nou niet direct mij. Mooi met de contrabas erbij. Ja, is het Wiep ik even een verzetje nou. Hoe lang hast is de contrabas al? Ja, al een periode. Ja, hier denk ik, ja. Helemaal. Maar daarvoor wel vaker bas spelen, toch? Oh, jawel, ja. Wat maakt de contrabas zo oors als een gewone bas is? Hoor? Ja, de warmte en het leeg. Toch wel, hè? Het echte akoestieke. Ja, de echte akoestiek, hè, met QEW. Ja, .vrl. Ja, toch? Ja. Ik dacht de eerste keer dat ik hem zei, dit is een Gretsch, maar dit is gewoon een Yamaha. Nee, die Gretsch heb ik thuis gelaten. Het is gewoon een Yamaha. En niet de gewone Yamaha, dit is wel de AEX 1500. Hè? Kijk, now we're talking. Ja, dat zou ik denken, ja. Ja, en toch die Gretsch, zit er qua geluid een enorm groot verschil tussen die beiden, of net? Ja, ik had hem mee moeten nemen, had ik je kunnen laten horen. Ja, Er zit wel verschillen, ja, zeker. Maar dan pakt bijvoorbeeld zo'n optreden als dit, Joert, dan wist welke nummers er komen en dan denkst, dan is deze geschikter. Altijd, ja, altijd. Ja, zeker weten. Hoe pak je het om met dit soort nummers? Pak je er filmpjes bij van YouTube? Of je zit er te harken van hoe maak je iets jongen? Of pak je dat gewoon op gevoel lekker al hier? En met je doen wel pro de covers. Nou, het is nou Alex maar Wiep dat het wat meer ontstiet, moet ik zussen. Dat is wel leuk. Want we repeteren nou wat vaker. Want we hebben nou wel vernomen hoe grutter als best als groep. Er moest toch wel uitspraken meisje. Dus dat wie voor u als duo dat roenbol en dat we begonnen en we eindigden. En de ene keer begonnen we op een oor moment of dat op een andere manier eindigden. Ja. En nou maar Wiep moeten we dus echt uitspraken meisje. Maar dat is wel leuk, want dan zit ik erbij en dan ontstiet het ook echt tussen hun. Dus dat is een heel leuk proces. Dus het weer een leuke reden om hier even in Del te komen. Om dit maar de meesten te delen. Hè? Ja, nee, leuk. Maar ik vind het hartstikke mooi wat je hem doet. En dat liet je maar eens nog een keer jaren. Ja, ik zou wat covers, maar ik ben wel freestalig. Ben dat dan eigen teksten die er op plakt, zeg maar? Nou, ik heb wel een Frieske tekst. Maar deze hier ik toevallig van een Close Harmony groep werk bij Zongen her. Mijn om. Ja. Maar je doet van alles dus eigenlijk. De pure originele werk en dan heb ik een oerzetting erbij. Ja, daar ben we wel flexibel in. Ja, en we doen jazzy pop, poppy jazz. Leuk voor feesten, partijen en begrafenissen. Kijk, van alle markten dus. .vrl. Is dat het doel? Zo vol mogelijk spelen, optreden? Ja, dat zou wel te gek wezen, zeker, ja. Ga je mijn site, social media, wat dan ook? Weet mensen wat meer van je te weten kom ik in? www.akoestiek.vrl. En ze zijn ook live hier in de studio. Ben ik hartstikke blij mee. Ze maakt mooie muziek. Ze viert het op een geweldige manier uit. En ze bent dus live in Noorderwien. Have
sisters gonna steal your stuff away, my sister. We sure ain't got a whole lot of time. So shake your shimmy, sister, 'cause honey the strongest, honey the strongest, feeling fine. Three little birds sat on my window, and they told me you don't need to worry. Summer came like cinnamon, so sweet. Little girls double dutch on the concrete. Maybe sometimes you've got it wrong, but it's alright. The more things seem to change, the more they stay the same. Don't you hesitate, girl, put your records on. Tell me your favorite song. You go ahead, let your head down. Sapphire and faded jeans, I hope you get your dream. You go ahead, let your head down. Ooh, you're gonna find yourself somewhere, somehow. Blue as the sky, sunburned and lonely, sipping tea at the bar by the roadside. Just relax, just relax. Don't you let those other boys fool you. Gotta love that afro hairdo. Maybe sometimes you feel afraid, but it's alright. The more you stay the same, the more things seem to change. Ooh, don't you think it's strange? Girl, put your records on. Tell me your favorite song. You go ahead, let your head down. Sapphire and faded jeans, I hope you get your dream. You go ahead, let your head down. Ooh, you're gonna find yourself somewhere, somehow. There's more than I can take. Pity for pity's sake, at night kept me awake. I thought that I was stronger, then you're gonna realize you don't even have to try any longer. Do what you want to, and girl, put your record on. Tell me your favorite song. You go ahead, let your head down. Sapphire and faded jeans, I hope you get your dream. You go ahead, let your head down. Girl, put your records on. Tell me your favorite song. You go ahead, let your head down. Come on and let your head down. Favorite jeans, I hope you get your dream. You go ahead, let your head down. Ooh, you're gonna find yourself somewhere, somehow. Ja, het weer wat Tietje Linde, wat jazz hier in de uitsturing van Noorderwind. Daar ben ik hartstikke blij mee. Marieke Roelofsen en de meiden muzikale vreun, akoestiek dus live in Noorderwind. Nou, we gaan al een beetje, ja, wat is het, jazz? Ik denk wat meer kleinkunst. Alinda, Dennis, welkom trouwens, mooi dat te binnen. Ik ben het even officieel, is het nou duo Dronkers-Tolsma? Hoe zit het nou? Dronkers-Alinda? Dronkers en Alinda. Ja, precies. Ja. We hebben gewoon het leukste deel van uw nama hebben pakt en daar hebben we een nama miljoen op. Ja, precies. Je mag er even goed doen, toch? Oh, heel goed. Ja. Hoe maak je hem op schreeuwen? Wat voor duo ben je hem eigenlijk? Wij zijn een heel variërend duo. Alle uitersten hebben wij meegemaakt en zoeken we op. Is het variété of is het... Het is altijd leuk. Ja. Wij zoeken echt alle uitersten op, zowel muzikaal als in theater. En we halen ook het beste in elkaar naar boven. Ja, precies. Ja. Dat is een heel goed duo.
Lees even nu, waar ben je met dwaande? Wat ben je met ons crewen, dwaan, ontwikkeling? Wij zijn dwaande, sowieso als duo treden we vrij regelmatig op festivals, huiskermers, neem maar op. En ik als duo maak twee theatervoorstellingen, muziektheatervoorstellingen. We hebben 2 jaar in Broest maken in de Mannen van Staal. Dat weer een enorme productie. Ja, dat weer een enorme productie en gelukkig een succes. Dus dat smakken we naar meer en de borrelt nou weer wat. Daarom hebben we het eerste festival van Joen, dat heet Mijn Verhaal. Dat hebben we schrungen als opzet naar het nieuwe theaterstuk daar. En dat wordt een theaterstuk waar de verhalen van de mensen die het maandag centraal staan. En we willen heel graag werken met mensen die een levensbepalend verhaal of een levensverhaal hebben. En die in eerste instantie zieken we naar mensen die uit een andere cultuur komen. En die multidisciplinair professioneel geschoold binnen of professioneel actief binnen of wienen in Thuisland bijvoorbeeld. En die het mooi dan willen. Ja, kijk, want dan, het is net alleen het verhaal wat je me dan vertellen, maar zo doe ik echt mij met optreden. Ja, het is de bedoeling dat we met een liedse ploeg werking gaan. En die mensen, hun verhaal stiert op een gegeven moment in de voorstelling centraal. Maar de rest van de voorstelling ben ze onderdeel van het ensemble. Dus het is wel heel fijn als ik bijvoorbeeld jongen kennen en musiceren kennen. Maar bijvoorbeeld dansers denken we denken ik natuurlijk aan zangers. Maar bijvoorbeeld spoken word. Ik neem maar op, alles wat op een podium toezet, dat ben we eigenlijk nou op ziek. Ik ben heel nieuwsgierig naar wat houdt die mensen bezig. Wat kunnen wij daarvan leren en het publiek. Want je bent joet met Sint-Twaan, maar dit klinkt weer van... dit kan wel eens op een hele leuke manier maar uit de klauwen rennen dus. Dat denk ik wel. Ja. Heb je maar een soort perfecte groep al in de holle of juist net? Of je hem sjogert wel? Nee, ik denk hetzelfde als bij Broest. Je krijgt straks wat materiaal en daar ga je mee kneden. Ja. Is dit nou net al je vers dus? Nee. We bepalen wat kaders. En dan, dat is ook het mooie. Dan kan het broeien. Dan kan je inspiratie los oplaten. En ook de input van de mensen zelf. Hè? Spannend. Ja, dat is altijd. Maar wel het mooiste om zo muziektheater te doen. Ja, nou ja, maar goed, nog net alles is uitskreun, zeg maar. Nee, alles is open. Ja. Alles ligt open. Wauw. Ja. Kan mensen zich opjaan of ben je iemand ziekje, ben je ontwerpen? Hoe pak je hem er doen? Nou, dit is eigenlijk de eerste bekendmaking. Dus is het een primeur. Nee, maar ad meisken even op duodronkensenalinda.nl sjoggen. Dan kunnen zij contact met ons opnemen via het telefoonnummer of een mailadres. Wat moet ze kennen of net kennen of wollen of net wollen? Nou, ze moeten multidisciplinair inzetbaar wezen. Dat is een ingewikkelde titel voor. Ja, dat betekent dat als het een doenser bist, heeft de opleiding die of bist professioneel doenser, dat is dan bijvoorbeeld ex-jongerkest of muziekinstrument spelen. Of ja, dat is een onderdeel van het ensemble, het muzikale ensemble wezenkest in de hele voorstelling. Ja. Duo Dronkers en Alinda.nl. En dit is live in Noorderwien. Dit ben ik, mijn podium is een steen, dat ik daarop steen, dat weet geen een. Mijn verhaal is een zucht, door jester net, maar hij vliegt door de lucht oneindig ver. Mijn verhaal had geen begin, ik het einde ziek. Het een had toch geen zin, telt de tijd net in. Dit ben ik, maar mijn verhaal. Jullie lustert, als spreekt mijn taal. Dus mij net aan te zien, wat ik echt is. Sta volle verhalen met je. Dat is mijn is. Bist du der, oneindig in het hier, er is net wat, yes, du mijn strijd. Of steen ik
pakt waar. Mijn verhaal werkt die neer uit in een la. Ik maak mij mal leien, mijn verhaal maar vertelt. De tijd is in het krijgen, het wordt niet meer uitsteld. Dit ben ik, mijn verhaal, geen illuster als spreekt mijn taal. Het is mij net aan te zien, wat ik exist. Zo volle verhalen met je. Dat is mijn wees. Yes, yes, mij. Vrek is mij, waar is het of en hoe en wat. Yes, mij. Wat het mij docht. Dit ben ik, mijn verhaal. Geen illustreert als spreekt mijn taal. Het is mij net aan te zien, wat ik exist. Zo volle verhalen, zo volle verhalen met je. Dat is mijn wees. Ik zie geen in egen en toch wat is mooi. Maar hoe koek het weten, daar leeft in een kooi. Die pine is tjustig, die rijkdom is voort. Ken in het oorstam, doch die zelfs had te kwaad. Ik houd daar vast, voor dat het wist. Ik houd daar vast, dat het wist. Ik houd daar vast, voor dat het wist. Ik houd daar vast, dat het wist. Ik weet van die weesken, ik ken die verhaal. Maar is zo die trieste, spreken wij dezelfde taal. Veel stom in liefde, je stom in het. Was al wel weten, het is net te laat. Ik houd daar vast, voor dat het wist. Ik houd daar vast, dat het wist. Ik houd daar vast, voor dat het wist. Ik houd daar vast, dat het wist.
Ik ben benieuwd wat voor vaststelling dit uiteindelijk weer opleveren is. Het komt wel goed. Broest, wie fantastisch, maar ik zeggen. Gaan ze echt een fantastische locatievoorstelling van maken met muziek en beweging en dans. En dat zal dit ongetwijfeld ook weer worden. Dronkers en alinda.nl. Zorg even dat je daar misschien een rol in spelen willen. Het zit er alweer op, deze aflevering van Noorderwien. Mooi dat je erbij bent, op de bank of misschien ook wel onderwijs. Ik weet het er niet. Nee, weekend ben we in ieder geval wel weer op de Satri en de Snijdianne. En alles is echt te zien op www.youtube.com/Noorderwien. Zullen we nog even? Ja, we doen nog even niet in. Bad Luck Baby, live in Noorderwien. You really made a mess of it, now can't you see?